Zo, opnieuw een uitpakfilmpje. De Connect CS700. Connect Systems. Dan moet ik eens even kijken hoor, dan het een hand open krijg. Let opnieuw niet op de kattenharen. Zo, dat ziet er wel iets uit, moet ik zeggen. Accu, antenne, lader, portofoon. Even kijken hoe die er nou handig uit krijgen. Zo dus. Ik heb even een Baofeng UV3R om ernaast te leggen. Dat is een klein dier, maar dat is niet groot. Zo. En dat is dus de goedkope DMR porto waar veel mensen het over hebben. De CS700. Nou, gaan we snel uitproberen.